De vermiste Rosemarijn Kemper is gevonden in een verlaten schuur aan de rand van het Merenbos in Utrecht. De politie heeft geen aanwijzingen kunnen vinden die leiden naar de ontvoering van het 8-jarige meisje. Deadline ga ik wel halen, maar ik heb nog een beetje twijfels over mijn conclusie. Zou je daar misschien nog naar kunnen kijken? Tuurlijk. Ja, maar dat komt helemaal goed, joh. Het gaat zoveel beter met je tegenwoordig. Na alles wat je hebt meegemaakt. Ja, je kan altijd bij me terecht. Ik ben tenslotte ook je vertrouwenspersoon. Dat weet ik. Dankjewel, Stefan. Walked in. So you one of them sneaky brothers, huh? Or maybe you an undercover pig. Or maybe you just a federal hitman. If I was, you cats would already be dead. Well, let me speak to the man in charge. Sarcastically, I'm in charge. You know this, Uncle Tom. Listen, sucker. I'm blacker than the Ace of Spades and more militant than you and your whole damn army put together. While you out there chanting at rallies and browbeating politicians, I'm taking out any money front sucker on a humble that gets in my way. So I tell you what, when your so-called revolution starts, you call me, and I'll be right down front showing you how it's done. But until then, you know, grown folks is talking. Jongens, bedankt voor jullie aandacht. Vergeet de scriptie. Inleefdatum is 12 juni. Zie je volgende week. Bedankt. Hey, we zitten een stukje met vrolijk water gisteren. Wat is er gebeurd? Hey, je kan alles bij me kwijt, hè?
Ik kreeg zo'n raar berichtje. Eerst een vriendschapsverzoek op Facebook van een jongen die zegt mij te kennen. En vervolgens allemaal berichtjes. Maar heb je hem geaccepteerd? Nee, ik ken hem niet. Wat waren het voor berichtjes dan? Hij vroeg waarom ik hem niet had toegevoegd op Facebook en of ik hem niet herkende. Geef mij de horen alsof het gewoon een jongen is die jou leuk vindt. Nee, ja, dat kan toch? Met zo'n mooie meid als jij. Hey, als dit aanhoudt, moet je bij me bellen. Ik ben er voor je. Chinese legs were blown clean off. Still see his little shins and feet hanging from the ceiling fan across the hut. He was charred from his head down to his little Chinese knees. He tried to get up, but he fell over when what was left of his right leg broke off. As he laid there, flat on his face, he looked up at me. His little Chinese eyes burned right into my stomach, deep into my soul. He said something to me in Chinese, like, Boko Sao sounds like some cartoon shit, but I understood it to be a question that he was asking me. And I don't have to know how to speak Chinese to know what that question was. Why, Black Dynamite?
man, kutlijf, wat ben je aan het doen, joh? Vind je dat normaal of zo? Niet goed. Jongen, jongen. Roos, wat is er aan de hand? Ik werd gevolgd. Door die jongen. Welke jongen? Die van Facebook. Dat dacht ik. En ik heb hem geduwd. Jezus. Roosje, hey. Weet je wat? Ik breng jou even naar huis, ja? Kom, dat is niet alleen overstaan. Stefan, ik ben zo bang. Al die dingen die gebeuren. Berichtjes, die knuffel. Knuffel? Ja. Die ik bij me had toen ik ontvoerd werd. Ik heb hem sindsdien nooit meer gezien. En vandaag stond hij in de ene voor mijn deur. Even wachten, Roos. Ik moet eerst even tanken, want anders komen we helemaal nergens meer. Wat wil je doen?